Banda de tour atividade mencionada, loting também variante de obra teatral musical conhecida na Holanda titulada Soldado van Oranje. O produtor te conta-nos Kiko Aruba prospera durante o evento de Sail Aruba 2015. Agora, depois de quase 1.500 funções, onde mais de 1,6 milhão de gente a presenciar a obra, Aruba ganha chispa de obra musical teatral de mais de 3 horas. Daarin vertellen we het verhaal van Erik Hazeloff-Roelsema, een verzetsheld in Nederland, een jonge student die in de tijd van de oorlog net over de 20 was. Hij studeerde in Leiden en besloot op een goede dag dat hij in het verzet wilde komen en tegen de Duitsers mee wilde vechten. Hij is naar Engeland gevlucht en heeft vanuit Engeland een netwerk opgezet waarmee zendapparatuur en geheime agenten naar Nederland gebracht werden. En is uiteindelijk de oorlog geëindigd als nota bene de adjudant van koningin Wilhelmina. E acaba por de ano e meio passar, não recebi a invitação para fazer uma produção para nossa isla durante o evento de Sail Aruba 2015. We hebben ervoor gekozen om een voorstelling te spelen die we vorig jaar hebben gecreëerd voor 4 mei, voor de dag van de herdenking. En die voorstelling hebben we destijds gespeeld in de Leidse Schouwburg, waarin we eigenlijk de rollen van de karakters wat verder uitleggen. Onze voorstelling gaat heel erg over keuzes maken en wat doe je als jonge man onder de druk van een oorlog. En we hebben geprobeerd om door middel van poëzie en fragmenten uit de Nederlandse literatuur die keuzes nog wat verder te motiveren. Van waarom hebben ze nou precies die keuzes gemaakt? Waarom gaat de een in het verzet en waarom kiest de ander voor de Duitsers en besluit weer iemand anders om gewoon door te studeren en te doen alsof er niets aan de hand is? We hebben geprobeerd een lokaal tintje aan de voorstelling toe te voegen uiteraard. En we zijn gaan zoeken naar de Antilliaanse verzetshelden zoals Maduro en uiteraard ook de Arubaan Boy Écurie, waar Frans Wijs destijds een prachtige film over heeft gemaakt. En wij zijn op het gedicht gestoten dat geschreven is door zijn nichtje, door de dochter van zijn broer. En die heeft een prachtig gedicht over haar oom geschreven. En dat gedicht zullen we voordragen vrijdagavond hier in onze voorstelling. En bovendien, we zijn hier met 10 acteurs van Soldaat van Oranje uit Nederland die eerder in onze voorstelling hebben gespeeld. Want onze voorstelling daar gaat gewoon door. En die 10 acteurs worden aangevuld met 10 mensen van het Arubaans Zeemanskoor die alle liedjes meezingen. Segundo o produtor, é importante para preservar a história e cada momento importante de nossa história. Wat men kan verwachten van onze voorstelling aanstaande vrijdag is een vrij sobere en ingetogen voorstelling. Waarbij we op een hele serieuze manier de oorlog herdenken. En daar is hij ook ooit voor gecreëerd. En het is een belangrijk onderdeel van van de wereld, maar uiteraard ook van wat er binnen ons koninkrijk is gebeurd. Om dat ook te blijven herdenken. Dat we proberen over te brengen dat niemand vrijheid ooit vanzelfsprekend mag vinden. Want het is een godsgeschenk dat we in vrede mogen leven. En ik denk dat het gevoel is dat wij het liefste willen overbrengen aan het publiek. Para o elenco, é a oportunidade de portar aqui na Aruba um único e para não apresentar diante da pareja real aqui, Riba nos isla algo inolvidável, de qual não está orgulhoso DJ.